coming to get me. The sharks are coming to collect. The sharks are coming to get me. They're coming, they're coming, they're coming to collect. Nou ja, ik ben Hillebrand en ik kom uit Ljouwert. En ja, muzikale smaak, ja, het is heel breed. Van punk naar hip-hop, naar jazz en blues en rock'n'roll. Het kan van alles zijn, ja. Nou, ik ga altijd zelf wel muziek maken, maar wel thuis en wel gewoon voor mezelf. Ik zit al heel lang niet meer in bandjes en zo. Dat heb ik opgegeven. Dat is waar helemaal. Ja, dat is waar helemaal. Moest eerlijk wezen voor jezelf, hè? Weet je, vanuit hetzelfde. Wij best op dit site met douane, wat is die muzikale achtergrond een beetje? Ik zit nu zelf in Verlossing met Good, elektronische live act. Ik zie het vroeger altijd in 100 bands tegelijk. Resurrection ook die in Flying Trash Cans. Hier ooit in Asterix nog mijn eerste shows aan. Hier wat grut bracht als muzikant. Die herinnering aan Asterix, laten we daar eerst eens even mee beginnen. Wat is hier Asterix voor jou? Asterix is voor mij echt een plek waar ik een hele nieuwe gemeenschap heb leren kennen. Die ik eerst niet kende in de stad. Mensen die echt met muziek bezig zijn en die daar ook een heel soort plezier uit halen. En dat kende ik eerst net. Dus Asterix is voor mij echt een hele nieuwe wereld. Ja. Vertel eens een leuke herinnering. Een act of iets wat mij maken had. Thomas Assier was fantastisch hier in de zaal. Een van de laatste shows voordat we hier weggingen. Vond ik echt fantastisch. Ja, ik wie 14. Toen kwam ik hier binnen als vrijwilliger. En ik wie nog te jong om achter de bar te staan. Dus ik mocht posters verspreiden door de stad. En bij de poort, bij de ingang mensen welkom heten. En ja, het is daar gewoon al wat voor mij begon. Dus daar ben ik echt in de scene rekken als muzikant. En ik ben er nooit voortgegaan. Dus later had ik de academie die ik had je stage rond. Ja, ik ben je letterlijk grutbracht. Ik had je zoveel shows jongen. Echt een soort spelen. Ja, heel soort gebeurd voor mij. Wat voor broedplaats wie het? Ja, het wie gewoon bijzondere. Het wie echt een thuisplak. Het wie een plak wat bouwd was door de scene zelf. Wat onderhouden was door de scene zelf. En we runnen het machinaal. Dus artiesten gewoon op het podium die hij s'avonds mooi maken. Stappen zet eerst hun eerste show die als eerste show op een eerste voorprogramma en let het terug. En misschien nog een hier een eerste headline show. Dus wie echt een soort trap die hier binnen dit podium alleen nogal opklimmen koers. Dus dat was super bijzonder. Maar ik alleen al door iedere vreed. Ik al wist net wat er plakvine zoeken, koersje langskomen, want iedereen wie er toch. En het wie toch al super gezellig, €4, let's go. En dat is juist wel wat er is. En dat thuisplak, dat wie wel een bijzondere basis om echt van alles te maken. Want er is nogal wat uitkwam, hè, uiteindelijk. Ik bedoel, het wie net alleen maar samen even een begrip. Van Frunskip tot festivals, echt letterlijk een broedplaats van onderop, hè? Ja, en buiten wat je nu net zegt, ook echt een broedplaats voor mensen die de sector ingingen. Hè? Dus heel veel mensen hebben hier hun eerste stappen gezet. Zijn hier begonnen en daarna doorgerold, de cultuursector en wij beide ook. Als je nu in de pop scene in Nederland kijkt, er werken nog zoveel mensen die hun eerste stappen bij Asterix hebben gezet. Dat is echt best wel bijzonder. En dus ik heel pijnlijk dat het op een gegeven moment stoppen, hè? Ja, zeker weten. Ja, dat klopt. En dat merk je nu nog steeds. Hè. Dat is bij mijn andere stichting, bij VDG, merk je ook dat het moeilijk is om nieuwe mensen te vinden. Die de eerste stappen al gemaakt hebben. Dat is echt een heel groot gemis. Ja. Hoe lang heeft het link? Laatste concert van Asterix, wist u dat? Het was toen een jontje ergens. Ja, die periode had ik een beetje verdrongen. Maar het is, het was toen een jontje ben we uit de blokje sport voortgaan. Maar het idee dat we gewoon naar het thuis zoeken, ja, dat had ik gewoon net voelen. Net zo bijzonder als dit. We hebben echt een heel soort plakken geprobeerd. En toen kwam COVID direct nog in. Dus toen wie het op een gegeven moment wel klaar. Maar ja, we zijn nooit echt ophouden met ziekje. En helemaal toen Welcome to the Village stoppen moest, begonnen we een heel groot gat te ontstaan. En toen, ik denk oorlog Ierlien, toen in Injes stierde door weer riep een Jeff Verdissenzaal in de blokje sport. Ja, wat is er gebeurd? Vertel eens.
Ja, Dovi is op zoek naar een oefenruimte voor die eigen muziek. En de beheerder toen, Maya, die zei, ken je hem die jongens van Asterix ook? Want die sale die zit leeg en ik wilde misschien wel een podium in. Nou, toen we dat jen, toen voel je zijn kaak echt op een groen van, oh, wat gebeurt hier, wat is dit? En toen ben we er eigenlijk met open armen erin sprong. Want dat was een boetenkans die we al 4 net field hadden. Dus we zijn hier echt alweer oralier iedere week met waan om het op te bouwen. Dus heel soort gesprekken met alle buren hier, want ja, we zijn wel weer een podium. We maken het met elkaar dan. Maar ik met de gemeente, met de verhuurder, met iedereen die er, met GV, die de techniek doet, met allerlei verschillende partijen, mensen en partners om het voorkort te krijgen. Dus er zit alweer oralier werk in, maar ja, het komt er wel van. Ja. Nou, je bent inmiddels professioneel genomen te weten, zo'n moment, oorlijk verlien. Altijd de dag, daar gaat een heel prototype zitten, we zijn net binnen een week klaar. We halen hem die in de ziewaai. Want ik kan me voorstellen, mij alles wat er gebeurd is, dus denk ik, ja, mat we dit wordt doen. Hast nog twijfelen? Nou, niet heel lang. Wat Wietse al zei, we waren eigenlijk al wel op zoek natuurlijk. Dus ja, als er dan zo'n kans voorbij komt, dan twijfel je daar niet over. Maar je beseft het je wel, van dit gaat heel veel tijd kosten. Dus er zijn wel mensen geweest die tegen ons zeiden van, je moet het gewoon doen. Zonder te beseffen wat de consequentie is. Maar de energie, waar komt die vandaan? Die komt echt uit de stad. En van de mensen om ons heen die iets opvingen over dat er misschien weer iets ging gebeuren en zo enthousiast waren. Wij hebben wekelijks gesprekken hierover en mensen die ons aanspreken en zeggen wanneer gebeurt het weer, wanneer kunnen we er weer heen en kan ik helpen, kan ik achter de bar staan, mag ik een keertje plaatjes draaien. Dus ja, daar komt de energie vandaan. Ja. Het wie Asterix, maar vertel maar even, wat wordt het? De Beatrix, ja. Wist, de naam Asterix, dat wie een beweging die toen wie. En dat wie toen een beweging die al een bepaalde betekenis krijgen. En dat is precies wat we nou ook weer willen. Dus het verzint ook een nieuwe naam. Een nieuwe naam om de groep mensen die dit machinaal draaien gaat, achter de schermen, op het podium, maar ook gewoon in het publiek, en we door het machinaal. Matten we er weer uw stuus van maken. En dat verzint ook een nieuwe naam. Dus de Beatrix. Jouw zin hoort om het verhaal. Wat moet het worden? Je neemt het al een beetje, maar wat ga je in de hollen? Qua programma? Ja, bijvoorbeeld. En het idee vrijwilligers, jonge jeugd, et cetera. Nou, dat verschilt niet heel veel van wat Asterix was. Het doel is nog steeds... 2.0 Ja, dat zou je kunnen zeggen. Het gaat om het talent op het podium, lokaal, nationaal. Het gaat ook om het talent achter het podium. En het gaat ook om de gemeenschap. Dat is het doel. Dat zal niet heel veel veranderen van Asterix. Daarin gaan we wel proberen weer een nieuwe groep mensen aan te haken natuurlijk. Dus iedereen is welkom, maar we doen het wel weer voor de nieuwe generatie, zeg maar. Ja, wat het voor mij vroeger weer, toen ik binnenkwam als broekje, het viel als een boatestuin. Als een boatestuin waar we machinaal een fout mochten en gewoon het proces met elkaar omgaan om een beweging op te bouwen, om een plak te runnen en om concerten mee te maken die we nergens anders mee kennen zoeken. En ik hoop echt dat het weer een boatestuin wordt en voor iedereen die daar behoefte aan had. Om weer een soort van slingen naar boven machinaal om te gaan. En opnieuw weer momenten moeten zien dat we achteraf denken van holy shit, wat wie dit bijzonder. Ja. Hoe zul je in je eigen rol daarin? Je bent ook de initiators. Ja. Je zet het werd Delft. Ja. Maar dan? Ja, zolang het maar een boatestuin is. En die boatestuin die kunnen wij net te lang opvullen. Want ja, dan hadden we het echt bezet van oren om een soort van om het te claimen. En ik denk dat het juist claimed worden moet. Dus wij gaan... het je nou een periode die en ik toen het nog Asterix weer. Dus we weten een beetje hoe het je gaat, hoe je een podium runnen. Dus wij starten het nou op. Maar vooral om het net te lang te claimen. Dus op een gegeven moment dan is het voor u ook weer tijd om een stapje weer om te doen en het trotten aan. En ik denk dat het juist gaat om het trooien ervan. En de groep die het na ons claimen gaat, op een gegeven moment jouw zei het ook weer terug. En dat het op zo'n manier gewoon de hele tijd in beweging blijft. En ja, dan wordt het een beweging die echt vooral oors wordt als wat wij nou in ons hollen hebben. Maar dat is vooral wat het wezen moet. Een boatestuin die terug ontwikkelt. Wat er al gebeuren? Ja, een heel soort. We zijn er echt nog niet. Ja.
Dat wordt echt nog wel even een van de lange adem niet. Maar het komt helemaal goed. We zijn al een heel eind. Maar we moeten ook nog even een stukje. Maar dan wat verbouwd worden, denk ik. Ja. En ik was net tevreden, maar in de vergunning, Roel? Nog niet helemaal. Nou, in feite wel, we hebben hem, maar mits we een aantal ingrepen doen. Ja, maar toch even, zit de gemeente hier 100% achter? Ja. Ja, vetvolle steun. Een heel soort gesprekken vanuit economie, vanuit cultuur, vanuit vergunningen. Echt overal, iedereen is op mij denken. Dus dat is super fijn om te merken. Ook omdat we machinaal vieren dat er is weer een impuls nodig in de stad om machinaal van onderop weer iets op te bouwen. En dat is de gek dat de gemeente dat ook vielt. Dus dat is super fijn, ja. Je mag een openingsfeestje. Een try-out. Maak even schaamteloze reclamesworst. 27 juni, ja. Try-out inderdaad. Alles even goed testen, maar ook gewoon een hele vette show. Pip Blom, Gonzo Bimbo. Wordt echt een hele leuke avond. Hebben wij heel veel zin in. Dus binnenkort kun je de kaartjes verkopen. En dat komt allemaal langs, zou ik zeggen. Ja. En dan naar de Simmers. Zit alles al vast of net? Wat game doen? Ja, in september start het seizoen en dan geven we het over een keer los in het najaar. We zijn nu druk aan met het programma, dus de eerste show staan al inderdaad op 22 juni, dus tijdens de try-out. Eigenlijk een opwarmen van de sales, zou ik het zien. Dat we gewoon maar iedereen die maar wil, dat we machinaal de zaal eigenlijk inwijden kennen. Dan maakt het programma bekend voor de rest van het jaar. Maar ja, er komen echt een heel soort gekke artiesten langs. Ja. Hij had zelf wel even uitnodigen voor de opening. Mevrouw Beatrix. Ze was in de stad in de provincie vorige week. Dus verbazingwekkend dat ze niet even langsgekomen is. Maar nou ja, het is zo. Nee, niet uitgenodigd.